Leeuwarden, zijn we Wij er klaar komen voor? aan de finale dag. In Guidon. De beste jonge hiesten, de beste oude hiesten en de algemeen kampioen van 2015. Wij zijn er klaar voor. Dat was een beetje harder. Singing, we will rock you. Community singing. Buddy, you're a young man, hard man, shouting in the street. You're gonna take all the world someday. You got blood on your face, a big disgrace, waving your banner all over the land. We will rock you. Sing it. We will rock you. Buddy, you're an old man, poor man, pleading with your eyes, gonna make you so big someday. You got blood on your face. Dan krijg je eerst de oudere hiesten. 10 totaal, 10 hiesten in totaal zullen hem weer in deze rubriek presenteren. Ik ben benieuwd dat ze dat nog in 2 groepen doen, Henk, of dat het in 1 keer gaat. Anders je ook daar binnenkomt. Jorn komt hier binnen. Jesse. Jesse. Daar is Norbert ik. Ja. Pier 448. Tjalle toch? Tjalle met 454. Ja. Ik zit er nog niet en ik verwacht je dit zien. Nog even goed tellen. Nee, ik ben er al zien. Ze zijn er al hier. Even voor de duidelijkheid, Henk. Ze moeten hun haast nou weer presenteren. Nou, dat is even de vraag, want het zou ik nog best wezen kennen dat de jury nou op basis van het roemstappen al een aantal heensten de baan weer fysiek te verletten. En dat men alleen nog de serieuze kandidaat, ja dat klinkt nog wat denigrerend, maar dat met name de serieuze kans hebben ze op het kampioenschap een stuk of 4 of 6 uitkozen worden die het dan ik nog in de dravenkeer zijn laten maaien. Maar het zou ik wezen kennen dat ze de hele groep zijn laten willen, maar dat let ik nog even niet met. Dat is eigenlijk nooit helemaal vast omschreven. Het eerste scenario is altijd heel spannend. Hè, van dat de speaker op een bepaald moment erop van ja. mij die er wol of net inblowen. Hij mij eruit, hij mij erin blowen. Dat is hier voor het publiek altijd heel spannend. En ik kan me voorstellen dat het thuis hetzelfde is. Hier stellen hun eerst op. Aan de andere kant, ieder ik wat voor te zeggen, dan zal ik er even te letten. Maar goed, ik ken de oerwagings van de jury net. Want aan de andere kant, je komt hier net elke hier in deze kampioensring. En als je er dan naar een rondje stappen of 2 rondjes weer uit moet worden zonder dat je maar even draaft. Dat is natuurlijk voor een eigenaar ik wel wat zoer. Hè? Maar ja. Dames en heren, hengsten in het kampioenschap oude hengsten ga ik 1 voor 1 aan u voorstellen. Loopt de rij eerst langs, ze blijven allemaal staan. Dan kun je heel mooi vernemen hoeveel fans een bepaalde hengst op de tribune en op de lounge heeft zitten. Championship 2015. Nou, voorstel zitten we gewoon even een oer aan de speaker. 20 jaar. Jasper 366. Nou, de eenheid in het galet is al hartstikke verbrut en had Jasper gewoon konden gebeurd. Hè? Paard van het jaar. Beert 411.
En hier, Eibert 419. Op weg naar Rio. Tussenstop in Leeuwarden. Anders 451. Jorren 430. Jesse 435. Meeuwis 438. Dan zijn we bij Norbert 444. Pier 448. En Challe 454. Hengsten gaan we rondstappen. Muziek. Daarachter. Stappen rond. Had toch het idee dat we de Jury gaat al een eerste selectie maken. spannende cirkelmeidje voor de eerste selectie. Dat zei de speaker nou ik. Dus de Giena's al een tal uit de ring. Het is ook een grote groep. Wie gaan er uit? Welke hengsten gaan nog een ronde verder in dit kampioenschap? En om de spanningsbogen denk ik ja. In stand te houden. Ja. Het wordt het ik wel heel lang. Ja. Ja, hoe praktisch kan je wezen? Ja. Maar goed, daarom ken ik mij de teleurstelling van een enkele eigenaar. Ik wil voorstellen dat je er naar dat oorlog stap rond ziet waar uitgestuurd worden. Maar klaar. Maar op basis van het applaus en de instemming van het publiek dan... Nou, Jasper en Beert die kregen een prot applaus. Naar mijn bescheiden mening meer applaus als Norbert. Ja, die stiert duidelijk net bij het publiek Nee. op de voorste lijn. Nee. Maar dat zei het natuurlijk aan de andere kant ik helemaal niet. Nee, en ik neem aan dat het toch nog wel degelijk dat docht wat ze nou Ja, doen. ja. Hoe zou je dat meer te doen? Ja, maar ik hoor niks van dat ze Norbert er nou op dit moment al uitsturen zullen. Nee, dat kan ik me niet voorstellen. Nee. Op dat het zei Jan, ik zeg het van de morgen en toen dacht ik ja. Het tweede rondje weer goed. Ja. Ja. Ja, want ik wou ook al even oorsprutsen in het skoft. Terug in die jij hier dat ik van de morgen dat ik hem in zijn eerste presentatie net heel oertjoegend vond. Nee, maar ik zei dat wie ik zei. Ja, nee, dat wie degene dan ik wel mij mee eens. Maar hier in elk geval nog net terugstreept als kampioenskandidaat. Nou nee, maar ik zei ik net. Nou, het zou wel eens van belang wezen kennen wat er nou, wat er erin bloot, wat er dan zien let. Ja. Nou, de kerst nou wel weer merken. Het wordt stiller. De spanning neemt daar van ja, wie is eigenlijk het eerste slachtoffer die te goed krijgt. Nou, de speaker komt deze kant op. Ja. Dan neem ik gewoon dat de eerste besluiten vallen binnen. Ik denk dat hij de selectie wel op papier heeft. Het is een mooi moment om gewoon terug in te praten. We zullen misschien eens een 2-3 weer nog zeggen, maar we laten hem even gebeuren. Prachtige muziek daarachter. Top hengsten in de baan. Maar ja, we hebben een kampioen nodig. We hebben een reserve kampioen nodig. 2 hengsten zullen uiteindelijk hier gehuldigd gaan worden. En gaan nu al afscheid nemen van een aantal hengsten.
gaan het zo dadelijk hier beleven wanneer we richting de uitgang gaan. Sowieso voor deze hengsten prachtig resultaat. Zijn ver gekomen. Zijn vandaag in hun rubriek of op de eerste of op de tweede positie geplaatst. En dan wordt het weer stil. Mooi. Geweldig zoals u hier meeleeft in Leeuwarden. Ik zeg altijd, zo vroeg in het jaar hebben we de mooiste dag van het jaar alweer gehad. En ik kom op vele evenementen, kan ik u zeggen. We gaan halt houden. Hij is 20 jaar. Wat liet hij zich zien? Die manen die hangen bijna op de bodem van het WTC Expo. Jasper, vorig jaar was hij er niet bij. Nu was het een prachtig weerzien met Jasper. Gaat Jasper nog een ronde verder? Of gaan we afscheid nemen van Jasper? U vindt dat hij een ronde verder moet. Maar dacht de jury er ook zo over? En u weet het, de jury beslist. Jasper gaat een ronde verder. Jasper Wijblo. Beert 411. Preferent. Paard van het jaar. Daar staat hij dan. Stoer als hij is. Kijk eens zo mooi. Kijk dat oog. Kijk die oren. Hij kijkt naar de uitgang. Het zou toch niet waar zijn dat hij de uitgang door moet? Nee. Beert blijft binnen. Nou, dat had ik verwachten. 2 publieksfavorieten bloot in Erevelien. Ja. De manen voor zijn ogen. Hij was niet direct geselecteerd voor dit kampioenschap, maar kwam er dus uiteindelijk toch nog bij. Hij heeft het super gedaan. Eibert 419. Gaat Eibert opnemen tegen Jasper en Beert in dit kampioenschap? Nee, voor Eibert gaat de doek vallen. Toch een applaus. Eibert is clear. Hij reist nu van Normandië naar Ljouwert en gaat dan naar Rio. Laten we dat hopen. Hij is Anders, 451. Gaat Anders nu eerst door de zijgang de piste verlaten. De jury vond van niet. Anders blijft binnen. Excellent publieksfavoriet en vanzelf een fantastisch mooi dressuur hinder. Hij mij blowen. Ah, dat kan natuurlijk net door zijn. Zeker dit hier net. De hengst die het in de dressuur zo geweldig doet. En er hier zeer patent bij staat. Straalt kracht uit. Straalt uit dat hij een tophengst is van het KFPS. Gaat zo'n hengst nog een ronde mee? Jorren 430 gaat de piste verlaten. Met applaus. Dat wel. Tot nota een beetje nervus verwachtingen. Jesse 435. Temperamentvol. Ziet Jorren daar vertrekken, daar wil hij met mee. Maar de eigenaren, de voorbrengers willen dat niet. Maar wat wil de jury? Want die gaat daarover. Jesse 435 gaat ook de piste verlaten. Met applaus. En dan opgesteld. Hengst die vandaag ook weer veel fans had op de tribunes. Het is Meeuwers 438. Staat te poppelen om nog eens een keer rond te draven straks in het kampioenschap. Maar mag hij dat ook van de jury? Meeuwers 438. Ja, dat mag hij, want die blijft binnen. De reservekampioen van Vlinier bij de andere Hiesten. Ja. Die bloot binnen. En wie ik de reservekampioen algemeen. Ja. Heb je soms een eerste kabinet, een tweede kabinet en een derde kabinet. Dan is het wel eens afgelopen. Deze hengst, dames en heren, was al 3 keer de kampioen. Maar, u ziet het, 4, 4, 4. Gaat hij op voor zijn 4e kampioenschap?
Norbert gaat nog een ronde mee. Norbert mij ekblowen. Aan alles komt een eind. Ook aan deze hengstekeuring. Maar komt er een eind aan het kampioenschap van deze razend populaire bier. Zijn supermooie verschijning, zijn prachtig behang, zijn maat, zijn formaat. Zorgt ervoor dat Pier 448 hier binnen blijft. Dan hebben we er al 6. En dan de hengst die de meeste zone doorkreeg dit jaar naar het verrichting onderzoek. Oei, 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 wat is die mooi. Wat staat die er perfect voor. Maar ja, ze kunnen niet allemaal door. Dat kan nog één keer niet. Challe 454, die gaat wel door. En straks gaan we zo'n hinders in de finale. Ja. Zo'n treien mochten de ring verlitten. En eigenlijk alles wat een iets beetje mij drocht erbij. Ja. Er worden individueel De spanning neemt alleen nog maar elkaar, hè? gepresenteerd. En wat dat onbelangrijk ken ik Dan mij ik is wil in het deze aan- selectie vinden, hè? Om de ondersteuning, de support te geven die ze verdienen. Lieve. We zullen het zien, want deze hinders mij hun weer presenteren. Jasper 366. En met uitzondering van Anders en Pier bent eigenlijk ik alle keer al afkampioen of oud-kampioen, hè, die er nou nog bij binnen. En Pier en Anders staan er daarin wat oors, maar ja, ik ben heel nieuwsgierig hoe dit uitpakt. We beginnen met Jasper. Nou, het is alleen maar kwaliteit wat we te zien krijgen. Zullen we er maar van wanneer Jennetje? Sublieme ronde eigenlijk toch, voor een hengst van 20 hier. Absoluut. Jongen. En qua sfeer is het Ja. net om te omschreeuwen als je hier binnen eigenlijk. Het hele stadion zoekt Gitti als iemand oranje om die hier met En, applaus te ondersteunen. De routine straalde er uit, want wat een lawaai. Maar Ja. status quo eronder. Krijgen we nog beert, dacht ik. Ja, Begonnen met Jasper 366. Beert 411, de Verzorging. hinders van het dier. Beert 411. preferent verklaard. Ik ben alle keer superlatieve, maar die telde nou eindelijk denk ik even net mee mij. Ben benieuwd, dames en heren. En daarnaast dan ik nog een zoon van Jasper. Let hem natuurlijk heel best zijn, maar persoonlijk, dat is puur persoonlijk, zag ik de verrichting van Jasper 20 hier en dan leeft hij het verschil met Beert, dus zag ik dan Jasper die moet Want letten. een kampioenskeuring is het ook dit jaar. Wat zal het Maar ook spannend vallen goede zijn? rondes, hè? Wie In haperingen, in onregelmatigheden. Dat is wel heel apart om te zien. Ja, Ja, wat zat opvallend. volgens jongen, joh. Ja,
of de hinders beginnen in een ren van de dag. Ik te wennen aan de entourage. Hè? Anders 451. Nogmaals, wat houdt er van de Noorden Justerionne, maar Wiebe Soriadi als dressuurhinder. En hij maakt naar de Olympische Spelen in Rio. Nou, maar het eerste jaar even zien. Anders Ja, 4-5-1. Maar ja, als je dan als jury ik nog weer het exterieur meeneemt in de beoordeling, dan is Beer ten opzichte van Jasper weer in het voordeel omdat er een beetje royaler, behoorlijk royaler ontwikkeld is qua totaalbeeld. Maar ja, de elasticiteit van Jasper die vind ik formidabel op deze leeftijd. De muziek in die volle loeden. In fragmenten dit even te zien wat er kan. Misschien dat toch op een lange zijde nog even ik weer in een slow motion kennen. We dan show je even hoe mooi het er voortnuit strekt. Ja. Heel veel mensen die gaan staan bij het voorstellen van de hengst in dit kampioenschap. Wat een feest. Ik denk van Mewes. Weer zo'n kanshebber. Mewes, de reservekampioen van Verder Vlienië. met Mewes 4-3. Ja, en die had je nog wel wat te verlengen, hè? Nou, want Charling de Boer die er nou beet had, zult hem net lezen. Henk, Nou ja, toch wel hier en daar een lietse hapering in het totaalbeeld, maar toch ik wel weer hele sterke momenten erbij. Maar ja, nou, zal de boeter Jilde matten Gerrit. nog maar de bel bleert. ja. Norbert, De ene tot had er zijn kans op Ja. jouw keer of litter het je lezen. Dames en heren, Ja, Spannend. we kennen de gebroeders van Maan en met name de jongere generatie van die familie. Kennen die druk gewoon en die hiest weer optimaal hier roem gaan letten. We zullen het weten zo dadelijk. Hij moet waarschijnlijk wat meer zien letten dan vanmorgen. Ja. Om voor een herhaling in onmerking te komen. Denk ik wel. Maar wie dat voor hier ik net zei, dat er Maas ik wat, nou, krijg af een diesel wat starig op gang kwam en in de reen van de dag groeide er naar zijn topvorm. Dat zou nou natuurlijk ik bij kennen, hè? En zo aan mij. Nou, Nou, ze is dood maar. ik vond het toch heel imponerend, moet ik eerlijk zeggen. Maar het laatste gedeelte, toen liet het achter een beetje zitten. Maar
Maar dat eerste steek op een lange zijde. Ja, formidabel. Ja. Ik zeg je meestal mij trainen in Ja, nee, maar dat is het nog een keer. je hokken halen, ja, enorm. Uit het schouder. En achter ik goed onderbrengend. Prachtig beeld. Nou begint er zeker nog even vast te horen achter. Voordat er ze bij de eld zet. Ja, een prachtig beeld. En wat een schoudervrijheid ik. En mooi opwaarts. Echt een prachtig beeld. En hinder dat pieken kan. Ja. 4-4-8. Maar let de oren net ondersnijden. 4-4-4-8. Ik een publieksfavoriet, hè? Gangnam Style. Nou, een prachtige verrichting, maar ik voel Norbert beter. Maar op basis van het aantal mensen wat spontaan oerij riesde, hier Pier ontnooit dat de meeste support. Dat is wel heel opvallend. Ja, het idee dat er toch echt een groep is die zei van 3 keer is nog. Ja, nou, dat zit er misschien ook wat in opsluiten, hè? Ja. Daar komt er nog even. Toch ik een geweldig voorbeen, een prachtige techniek van rennen. Het beetje hinder op dit stuit terug dat de voorbrenger hem een beetje naar binnen loopt met de hollen. Dat gaat een beetje ten koste van het mooie beeld. Een beetje minder hevig, Ja. lijkt het maar. De laatste. Challe 4-5-4. Tjalle 4-4 de laatste. Een hies die het in potentie wel kennen had, maar hij maakt het niet maar even van, hè? Regelmaat is toch weer prima. Moet toch ik nog wel even waarom zijn als het kind. Ze mogen allemaal weer binnenkomen. Het is wel hele hege kwaliteit. Hele hege kwaliteit. Dat vol en beter nog als in de voorrondes. Geniertje volop. Zo ik nog even naar Tjalle. Ja. Nou, toch ik prachtige manier van bewegen. Zorg eens even hoe er dat achterbeen eronder brengt. Zo misschien een beetje meer boeging nog in de sprongenberichtje kennen, maar ik vind het echt subliem. Nou jury, veel succes. Toch denk ik dat we Norbert was, joh. Ja, ik denk het ook, want dan rennen we misschien een beetje vooruit. Maar eigenlijk denk ik dat er uiteindelijk toch nog wel het zij als reservekampioen of zo. Je toch maar een bepaalde glorie nog bij giet. En dat verzint er vind ik ja, op basis van zijn status. Maar die in deze categorie, de oudere hiesten, bijzondere kwaliteit. Ja, het beste, ja, nou maar we voorzichtig worden, want er komt natuurlijk straks nog een groep die wat jonger binnen, maar dit het geweldig fijn smaken en wat een kwaliteit. En wat is dat mooi te zien in die slow motions. Dan zie je zo mooi dat optellen van die voorpoorten. Ja, en ik dat de Uitstrekken. coördinatie Ja. dan klopt. Want dat is wel eens moeilijk te zien soms bij de gewone presentatie, maar dat is natuurlijk een geweldig Maak je hulpmiddel. trouwens eens voorpoorten? Nou, ik zoek die haast Ja. van een stoel. Daar ben ik al bang voor. Ze is dan maar voor voeten. Voorpoorten. Maar ja, dat zijn dan van die Hollandismen, hè, die sloepen er ook in. Ik bij het beoordelen, ik had juryleden in dus besprek over de microfoon. Die had ik net over een voorvoet, maar over het voorbeen. En het achterbeen, ja. Wij zitten dan op zijn Fries de voorvoeten en de achtervoeten. Maar dit wie echt, piekenvel.
kan maar 2 uur blowen. Nee, jammer hè. Toen dan begin ik al. Ik hier Pieter zeggen man. Maar ik je mij maar de speaker, want die is er als geen ander in steert om het spannend te horen en te matchen. En Dijkstra geeft het mooiste commentaar. Nou mensen, even het gezicht een beetje glad strijken. Serieus kijken. Wat een kampioenskeuring hebben we vandaag. Maar er gaan er weer een paar uit. Gerrit, als nou even zocht, nee, Vlienier, hier we toe diezelfde spanning bij dat kampioenschap hadden. Hier het niveau toen in de breedte lieken heeg. Ik heb het idee dat het... Toen het wat duidelijker. Ja, kennen de ja. hengsten nu door en door. Ga er niet alles meer over vertellen. Er moeten er nog een paar uit. Ze zijn ver gekomen. Jasper gaat halt houden. Jasper 366. 20 jaar, dames en heren. Als u nou jury was, zou u Jasper dan nog binnenlaten? Kan u zeggen, de jury die denkt er precies zo over. Jongen. 20 hier. Het is toch bijzonder om mij te maken. Zelfs dat je al, zolang als ik mij erin. Wat kijkt hij toch naar links? Super hengst, dames en heren. Liet ze vandaag fantastisch gezien. Gehuldigd op alle fronten. Maar ze kunnen niet allemaal door. We gaan afscheid nemen van Beert 411. Met applaus. Nou, dat is toch opmerkelijk. De heid verslaagt de zon. Anders 451. Ook Anders gepresenteerd hier vandaag. Gaat er allemaal kijken. De tv-beelden in de gaten houden. Rio. Daar gaan we het toch zien. Dat is de lopen. Vandaag gaan we hier afscheid nemen van Anders 451. Nou, we hopen dat we er nog een protte van joggen. Ja, we hebben greven net wat laatst, jongen, dat er zo'n bloed. Ze kunnen niet allemaal binnen blijven. Hoe zou dat gaan met Meeuwis 438? Oortjes naar voren. Super attent. De glanzen op. Wat staat hierbij? Meeuwis 438 blijft nog een ronde binnen. Nou, En zullen we nog maar draaien naar de finale oh, gaan? dat kent Samma, hè? Ja. Nou, Nog één keer die opinieonderzoek. het moment van de Wat weerie. zou u nou vinden, dames en heren? Moet hij nog een keer door? Norbert 444. En de jury laat Norbert gewoon nog een keer doorgaan. Doorstrijden. Stoer is die. Groot is die. Pier. Hij lachte even, zag u dat? Pier 448. Liet ze fantastisch zien. Maar hier is het einde in het kampioenschap voor Pier. Geef een geweldig applaus. Pier 448. 4 mei druk uit. En dan is het nog de vraag of Tjalle het kwartet compleet En dan hebben maakt. we er nog één. Dat zou kennen. De laatste jaren hadden we aan het eind 4 hengsten over in het kampioenschap. Ik vond hem in elk Maar daar kun je geval van afwijken subliem als in jury. zijn presentatie. Denk aan de Olympische Spelen. Het zijn maar 3 medailles. Brons, zilver en goud. Zullen het er vandaag ook maar 3 zijn die doorgaan in dit kampioenschap? Ja, ook maar je kunt me aankijken, maar er verandert niks aan. Dan kijkt hij zo van, hij gaat toch wel verder. Tjalle 454, die gaat ook verder, dames en heren. Fjouwer blauwe droer, Norbert, fjouwer, Meeuwis, fjouwer, 3-8. Jasper 3-6-6. Gaan opstellen op de AC-lijn. Tjalle, fjouwer, 4, De jury fjouwer. zal straks de kampioen en de reservekampioen aanwijzen. Jongens, Maar wat die een draaier spanning. wil natuurlijk ook nog het een en ander even zeggen. Want voordat we de kampioen en reservekampioen gaan huldigen, gaat hij nog even iets zeggen aan ons. Nou Gerrit, wat is die favoriet?
Nou, kijk nog, ik kom uiteindelijk in dit geval toch weer bij Norbert. Ja, dames en heren. maar dat nou maar afwachten. Toch heeft er volle meer verstand van dan ik. heeft meegedaan. Nou, ja, dat is meer wishful thinking. Voor mij mag Jasper erbij bloeien en reservekamer. En dan ken ik nog wel leven, maar of omgekeerd. Maar dat zal wel net gebeuren. Met deze paarden. Ik denk dat het ook voor de volbrengers een feest moet zijn om hier aan mee te doen. Even naar de jury. En wat een kwaliteit. Al die paarden die we nu gezien hebben, ga ik niet allemaal weer apart bespreken. Maar we hebben gezien met beweging, met paarden met bijzonder in het voorbeen. En mooi achterbeengebruik. Paarden die het waardig zijn om allemaal het kampioenschap te dragen. Toch is er maar eentje die kampioen had moeten worden. Ja, wie is het? Ja, ik hoor hier al achter me roepen. Jasper, ja, respect voor die paard. Uiteraard. Heel veel respect voor de presentatie. Maar dat verdient ook de andere hengsten. En ik wil straks... Nee, u ziet daar mijn medesjury lopen. Zij gaan straks de kampioen als eerste gaan ze die feliciteren. Ik geef straks het zijn van bijvoorbeeld of Louise of tegen Jaap. Het kan. En dan gaat die de kampioen aanwijzen als eerste feliciteren. Dames en heren, dit traject zetten we nu in. Wat dat betreft mag Louise haar werk gaan doen. Die gaat straks, of die gaat nu de kampioen aanwijzen. En ja, die geeft de felicitaties aan de reservekampioen. Norbert, toch wel. Voor de vierde maal, Cindy de Best. Norbert, maak het weer felicitatie. Toch wel even hier. En waar ben je de reservekampioen? Sanne 4x4. Ja. En ik denk dat de andere paarden zo meteen de baan nog verlaten. Maar ik wil nog wel even iets kwijt als voorzitter van de jury. Dames en heren, vanmorgen hebben we hem gezien in de lange lijnen. En ik wil toch nog even niks afdoen aan de andere hengsten. Maar toch nog wel even het respect voor deze hengst. 20 jaar oud. En eigenlijk nauwelijks onderdoend voor de andere paarden. Eigenlijk zou hij een oeuvreprijs moeten hebben voor fokkerij en voor manier zoals hij zich bewaard heeft. Het is zeer verdienstelijk dat de eigenaren hem in deze conditie weer hebben gebracht. Ik zou zeggen, een mooie ereronde voor de beide hengsten. Ik denk, oh, meer wordt die verlaten baan al. Maar in elk geval voor Jasper, zodat je nou even kunt genieten van deze oude heer met heel veel respect. Gefeliciteerd. Henk de jury is die zat hier nog, maar die is de sentimentele winnaar wie in ieder geval Jasper. 3-6-6. Lewis 4-3-8. Jaar. Dames en heren, zullen we nog één keer toejuichen met z'n allen. Jasper 3-6-6. Dank u wel. Fokkers, eigenaar van de kampioen en de reservekampioen, kom erbij. Want Bert Wassenaar, onze voorzitter van het KNPS, is al in de piste om de hulde te brengen. De kampioen. In ieder geval dat voor de vierde keer op Brugge. Aasten misschien ik nog al geheel kampioen voor de vierde keer op Brugge. Dan moet het afwachten. En Tjalle, 4-4, de reservekampioen. Echt een mooie reservekampioen, denk ik, Henk. Ja, daar ken ik heel goed mijn leven. Hè? Maar ik zie het, maar ik denk dat er niet op een door in traapje is. Dat we dat Jasper zeker gunt in Joet. Mensen moesten maar voor de tv zien. Yes, jongens, nog even waarom. Norbert als eerste. Nou ja, wij hinten al even hoor dat het voor hier eigenlijk, ik zich zou ontwikkelen. Dat er Maas wat voorzichtig op gang kwam en naarmate de dag vorderde kwam er heel iets beter en sjochtens even hoeter. Met name die voorbeen oproept en dan mijn prachtige knieactie naar voren brengt. En daarbij op dat laatste moment eigenlijk ik nog extra zuiver haast uitstrekt. Ja, dat is toch wel subliem om dit fabelachtige optreden van Norbert.
Ja, maar kandideert er zich toch ik ben heel nadrukkelijk voor het algemeen dijkampioenschap. Maar goed, dat zullen we zo dadelijk... Pieken op het juiste moment, dat hinders dat ik ken. Nou ja, dat is natuurlijk denk ik een verdienste van het hiestenstation van de gebroeders van Maan. Die je mij hun vakmanschap voor het zagvolstier ik heel nadrukkelijk onderstreken. Zullen we toch even naar het Sjallen? De fokkers erbij, Quinny van der Zee voor de 4e keer. Nou, en die eigenlijk zit die ik in de rin van de dag in hetzelfde beeldscherm, wat eigenlijk alleen nog maar beter wordt naarmate dat er hier vaker voor het komt. Maar kijk het verschil zien. Zal reserve kampioen in 2011, reserve kampioen Jonghengst in 2013, reserve kampioen in het algemeen kampioenschap 2 jaar geleden. Is ook de ze binnen eigenlijk haast gelijkwaardig, maar die verstanden dat deze hiest heeft natuurlijk een sportloopbaan in de tuigsportbal met 2 kampioenschappen bij de dekhengsten op zijn naam staan, dat Norbert nog net ontdekt aan is. Maar alle lof voor Norbert, maar ik zeker voor Tjalla. Nou ja, wie een goed wend of keren, dat weer in ieder geval een hechtepunt, Joert. Ja. Een prachtige categorie, een prachtige klasse, met een hele mooie apotheose en waardige kampioen, reservekampioen. Benijd dat die jonge hinders daar ik maar bij in de buurt komen kennen, want dat zou wel prachtig zijn. Ja, wat ze bij benadering in dat niveau slag is nou, dat zou geweldig zijn. Jan van der Zee stiet voor de zaffelste keer met boert omheen. Quinny van der Zee, dames en heren, wederom in de wolken. Een prachtige 4e overwinning van Norbert 4-4-4. Ik had ze verskaat een keer in een interview met. Ze zijn er echt alle keer een hartstikke lief mee. Ja, pas hè. Ik ben echte liefhebbers hè. Staan ze nog 1 keer bij elkaar. En de kampioen en de reservekampioen. En de man bloedt er toch dan even zich mooi rustig onder. Ik denk dat er maar voor een vermogen verkeerd bekend werd, maar dat is net onder water. Ter wereld mag ik al zeggen. Ja, prachtig plaatsje. Oké, dan zijn we zover. Zijn we er klaar voor, mensen? De ereronde van de kampioen en de reservekampioen. Norbert. Het is zo mooi in mei naar die ereronde. Janne, met z'n allen. Een hele plezierige bijkomstigheid is hier natuurlijk nou ik dat je het paar hiesten erin hebt die als voorbeeld wilde kennen voor de fokkerij van Frieskin. Dat ben beide ik vak technisch opzicht geweldig populair en toch wat fantastisch. Dankjewel. Ja. En we zien ze aanstaan nog weg. Ja.